Welkom bij Kikker TV. De 4-jaarlijkse Stollendans is weer begonnen. De strijd om de zetels is nu bezig. Vanavond of vannacht zullen we weten wie er op deze stoelen komen te zitten. En wij van Kikker TV zijn er natuurlijk bij. We staan hier bij het stembureau in Waterland Kerkje en hier is een verrassende nieuweling, eentje die mij onbekend was, de tegenpartij. Welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn de verkiezingen begonnen. We zijn in Sint-Kruis en dit is de eerste stembureau waar we vandaag langs gaan. Groene, 2:15, laatste van onze stop. Hier gaat mijn stem. Op goede zin. Wat vindt u van de opkomst deze dag? Ik vind de opkomst goed. Op het ogenblik zijn er 451 mensen met zijn stemmen. In stemdistrict 16 in Sluis. En dan mogen er 2000 komen. Dus vandaag, dat is toch een goede opkomst. En het is 12:30, 6 uur op gang. Dus we hebben nog de tijd tot 9 uur vanavond. Dus we hebben nog even tijd om mensen te ontvangen. En heeft u zelf ook al gestemd of gaat u misschien nog stemmen? Ik heb nog niet gestemd, maar ik ga wel stemmen. We zijn aangekomen bij het volgende stembureau in Aardenburg. We gaan eens kijken hoe het hier al is gegaan deze ochtend. Ik ben benieuwd. Waarom gaat u stemmen? Omdat ik dat belangrijk vind. Zolang ik mag stemmen in mijn leven heb ik het altijd gedaan. En weet u al op wat u gaat stemmen? Ja, nieuw gemeentebelang. En waarom gaat u daarop stemmen? In het algemeen omdat ik achter hun ideeën sta. En ook omdat zij voor ons iets betekend hebben in een praktisch probleem wat wij hadden. Namelijk met de verordening tweede woning. Dat hebben zij behartigd om dat af te schaffen, mede. En daarmee was ons probleem opgelost. Oké, dank u wel. Het is 2:30 en we staan in Cassant bij het volgende stembureau. Laten we eens naar binnen gaan. En waarom stemt u eigenlijk? Nou, dat is toch wel belangrijk om ook je eigen stem mee te kunnen doen in de plaatselijke politiek. En heeft u veel jongeren gezien ook vandaag of toch meer de ouderen nog? Nou, dat is verschillend. Dus morgens, rond het begin dat het stembureau open is, dan zijn er natuurlijk veel oudere mensen die over naar hun werk gaan, net voor het werk. En dat zal vanavond, ja, denk ik wel hetzelfde zijn. Tussendoor hebben we natuurlijk wel jongeren gezien. Maar dat is ook zo, die komen toch ook wel stemmen. Jongeren worden ook net 18 jaar, dus dat is vrij jong. Die brengen toch ook hun stem uit. Zoals jullie zien zijn ze zelfs in de kleinere dorpen flink aan het stemmen. Op naar de laatste paar stembureaus. Er wordt gestemd hier. Weten jullie waarover dat gaat? Nee. Het gaat over de gemeenteraadsverkiezingen. Wie dan de baas wordt en wie dan de regeltjes gaan bepalen van de stad. Als je 18 bent mag je stemmen. Zouden jullie willen stemmen eigenlijk nu al? Ja. Is er iets wat jullie willen veranderen hier in Breskens? Ja. Dat er geen boeven meer zijn. Dat is een hele belangrijke, hè? Heeft u een favoriet gehad al de hele tijd? Of? Heel moeilijk.
echt heel moeilijk. Maar ik ga toekomstgericht, ben ik altijd aan het denken. Niet zozeer voor mij, maar wel voor de jongeren. En daar weer de kinderen van, dat die een goede plek hier in de gemeente krijgen. Met alle voorzieningen die ze echt nodig hebben. Om Zeeland ook een beetje omhoog te tillen uit de armoede die er toch nog is. Wat vindt u van de opkomst tot nu toe? Nou, dat valt ons eigenlijk erg mee. Je hoort dat er weinig mensen zouden komen, maar we zitten nu hier op het ogenblik al op 170 mensen. En er kunnen er 700 ongeveer hier komen stemmen. Dit is het laatste stembureau dat we vandaag bezocht hebben. Het is nu nog even afwachten op de uitslag, maar die ziet u vanavond bij Kikker TV. Nu stapt hij inderdaad in een team wat al bestond. Dat is overigens heel goed gegaan en heel prima bevallen. Dus ik zou dat ook niet anders hebben gewild. Maar die kansen zijn er nu wel en dat is leuk. En misschien komt er wel een vrouwelijke wethouder, dat zou ook leuk zijn. We hebben hier mevrouw Van der Vijver van Nieuw Gemeentebelang. Dit jaar op 3 zetels gebleven. Wat vindt u ervan? Nou, we zijn blij dat we onze 3 zetels gehouden hebben. Een klein beetje tegenvallen deed het, omdat iedereen ons zei, jullie worden de grootste. Nou, als ze dat maar genoeg zeggen, dan ga je het op een uur ook geloven. Ik heb wel altijd gezegd, laat ons eerst de 19e maart maar eens afwachten. En we zijn tweede grootste gebleven, dus daar zijn we op zich content mee. En we hopen nu wel dat we uitgenodigd worden door de grootste partij om eens te praten over of we mogelijk samen coalitie kunnen gaan vormen. In de samenstelling van de raad, wat is uw rol daarin? Ja, de gemeentewet geeft je als burgemeester een adviesrecht en dat mag je gevraagd en ongevraagd gebruiken. Maar de bedoeling is het ook wel dat de grootste partij de coalitieonderhandelingen voert. Eigenlijk heb je daar als burgemeester geen actieve rol in. De partijen doen dat samen met elkaar en presenteren dan uiteindelijk een keer een coalitieakkoord. Ik word natuurlijk wel op de hoogte gehouden van de vorderingen en krijg ook wel de mogelijkheid om er nog wel iets van te vinden gaande de weg. Maar dat is echt een adviesrol. En als burgemeester heb je in die zin een beetje een rol in de luwte en minder op de voorgrond. En dat is goed, want die partijen moeten met elkaar goede afspraken maken hoe ze de komende 4 jaar gaan besturen in de gemeente Sluis. En ja, daar moeten ze het vooral goed met elkaar over kunnen vinden. En ik ben niet politiek gebonden, dus ik heb daar ook minder betrokkenheid bij. Dus als ik het goed begrijp, bent u totdat uw functie als burgemeester echt van kracht is met de nieuwe raad, bent u eigenlijk de koningin van Sluis? Nou, dat denk ik niet. Ik heb allerlei regels waar ik me aan moet houden en dat doe ik ook keurig. En ik zal heel netjes op de winkel passen, dus ik voel me gewoon de burgemeester, niet de koningin. Oké mensen, de uitslag is bekend. Het is ruim 1 uur na middernacht. Wij zijn moe. We hebben een marathon-uitzending van 19 uur voor u gemaakt. Met veel plezier, veel trotsheid. We zijn er ook echt in geslaagd om het goed te doen, vinden wij. Amber, wat vind jij ervan? Ik vond het een hele leuke dag. Lang, druk, maar veel leuke dingen meegemaakt vandaag. En nu lekker? Naar huis toe. Ik ook. Mensen, nog fijne avond en dank je voor het kijken. De gemeenteraadsverkiezingen zijn weer voorbij. De definitieve uitslag is nog niet binnen, maar voorlopig is CDA de grote winnaar dit jaar. Het was een lange dag, maar wel heel leuk. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.